Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat programma liet alle weken reportages zijn die het vroeger in het programma van Gewest tot Gewest zierten. En daarin maken we meestal terug Johan van der Zee. Hij zit hier nou aan tafel om u te vertellen over Frieske hinders. Ik ben even wat vertellen. De Frieske hinders worden in het Wurg. Ik broek in de dressuur, zeg maar, zit het. Ja. Ik ben hartstikke willig. Maar in die tijd, en we praten nu over 23, dan wien ze willig al van de seers, van de koets. Ja. En Piet de Boer van Oortjerk, dat weer de grote man. En die geeft mij een recordpoging aan de gang. 25 hinders voor Ian Koets. 25 Frieske hinders voor Ian Koets. Ja. Dat doe je toch net? Het is, wat is die man die dat wil, ik bedoel, voor mij wie dat echt een personificatie van altijd Frieske hinders voor een Koets. Ik bij allerhande gelegenheden, dan zie je Piet de Boer, die ziet er heel Fries te wezen op de chaise of op de koets. En dit weer zijn grote meesterstuk. Hij wie de docent daar aan de squalle in Oortjerk. Ja. En daar weer direct hartstikke klein mee, nevens mij. En dit moest gebeuren. Maar ja, laten we er maar even in zien. Die 23 en dan begint de reportage, want Johan volgt dat helemaal hoe die 24 hinders kan. Maar de reportage begint met trekje hinders van de koets. Klaar! Ga door! Dit is de laatste keer, hè? 30 december, dan word ik 64. Hou je er dan mee op? Dat zal matten, maar dat jouwt wel pine. We gaan nu de paarden optuigen. En er zijn nog twee dingen wat wij bij de training niet gedaan hebben. Dat is namelijk de buiksingel nog beter borgen en de streng borgen. En dat is met elastiekjes. En het halster, dat moet er nu wel onderweg. Bernard Wenting junior. Alsjeblieft. En dan pak ik het rechte tuig. En het rechte tuig, dat leg ik achter Rosa neer. We werken nu andersom. Hoopel trouwens om het borststuk te krijgen, die riempjes voor de strengen. Ja, die is breed, hè? Oh, rustig aan. Ho! Wat gebeurt daar? Ja, er gebeurde wel wat. Het paard schreekt niet voor niks. Oh, dat die stoelen daar. Ik moet goed nadenken welk hinder komt. En hinder heb ik een sociaal gedrag. En dat met de bestuderen als ik zo makkelijk ander in het loon had. Dus van deze groep ga je dat precies in de holle die mater en die mater. Ja, dat hebben we al die weken al wel uitgeprobeerd. Ik heb wel eens een correctie aangebracht. En een kinketting, dat zei je in de krek, dat is het leste wat ik eraan breng. En de spanning op het pit. Het belangrijkste hinder ben natuurlijk mijn voorhinders. Mijn lezen je het sturen en bijsturen. He? Je moet het hinder sturen, maar je moet het nog vaker bijsturen. En dat is namelijk de goede richting insturen. Als de voorhinders de wending ingaan, dan mag ik de orenhinders de zin insturen. Hier ben je wat moet je? Nou, ik weet niet. Het is zo mooi dat we die training vooral houden. En nu heb ik alle mensen, alle hinders op zijn plak, maar alle mensen ik op zijn plak. Die nemen? Ja, dit is maar die nemen, want deze had niks om. Ja. En die oren had zo'n ding. Die had zo'n reer ding. Ik ben vrij rustig, ja. Maar de spanning is er. Dat zou ik niet goed wezen. Als je achter de coulissen staat bij een toneelstuk, dan zie je ik altijd op bij het eerste sezematten. En dat is hier precies leuk. Dat zet je dan op? Ik zeg nou op als ik de hinders maar onder mijn commando krijg. Als ze wel luisteren naar mijn stem. Want de stem is wichtig. Mijn stem is wichtig. En die kennen ze.
Denk aan die hoeden, daar zit eronder. Oké, Femke. Rosa, rustig aan. Ontspannen. Braaf. Ik heb op het ogenblik alle 24 binnen bij me in de klem samengebracht. Ja, ze zijn nog bij me. Maar, en kun je nou nog manoeuvreren? Ik bedoel, want het Ja, ligt zo'n zeker. soort. En wil je dat even zien? Zo, dit is de tegensturen van alle linkerleidsels. En dit is het bijsturen van de rechterleidsels. Dus als ik de linkse wending inga en zo, dan neem ik deze leidsel op. Hè? En dan pak ik de wijsvinger met die. En dan heb ik de hinders direct onder controle. De beide voorhinders worden altijd op de wijsvinger bezinnen. Ja, ho, rustig aan. En zo is het. Je had ze onder controle. Ik denk van wel. Iedereen laat de paarden los. Klaar! Voorpaarden! Voorpaarden! Omdrukken! Voorop! Ja, die is niet klaar. Oh, ja. Oh! Klaar! Ga door! Ga door! Ga door! Ga door! Ga door! De Boer, prachtig, naar die 24 hinter. Wie een schitterend gezicht. Ja. Had er het letter, dat weet ik eigenlijk niet meer. Dat weet ik niet. Nee, maar ik denk dat 24 het recordblur is, want dat ken haast net met de hand. Nee. Ja, want hij zei, dat vond ik wel mooi in die reportage, van, dat er net zenuwachtig was. Maar hij zei, wat gespannen nu. Hij weer gespannen, ja. dat weer er zeker. Ja. Ja, goed. Maar het slagen. Het slagen. Wij gaan naar de omroep daar, wat we beide uiteindelijk wij komen. Wij gaan naar de Frieske Schoolradio en dan zien we naar de nieuwe technieken die in dat onderwijs van de school omkomen. Maar eerst gaan we naar de school. Stil. Hier is de NOS met een programma van de regionale omroep Noord en Oost. Luisteraars, goedemorgen. Wij onderbreken het programma van Hilversum 3 voor de eerste uitzending van de Friese Schoolradio. En we geven daarvoor het woord aan Ali Westra in de Rono-studio in Leeuwarden. Goedemorgen vanuit de Ljouwte Rono-studio in de Prinsentuin. We zitten klaar om je met het eerste Frieske Schoolradioprogramma voor te zetten. Het doel van de Frieske Schoolradioprogramma's is het op levende wijze brengen van leerstof in te op de Frieske taal en cultuur in de scholen in Friesland. De stof en verwerking binnen bedoeld voor leerlingen van de hoogste klassen van de legere school.
Wij wonen in Friesland. Wij houden van Friesland, dat zitten wij vaak, maar kennen wij het huid al wel? Kennen wij Friesland wel, vrees deze jongsters? Hoe ligt het dat met jemmen, famkes en jongens? Je weet het denk ik lang alles nog net. Daarom deze les over wij wonen in Friesland. Hier bij ons in de studio zitten 2 jongens en 2 famkes, die wij nou krijgen als jem in de klasse eerst een liedje jaren laten zingen. Zie, maar monsieur, ik geloof dat ik wat zie zo mooi. Ze zijn bezig met de Fries eruit te gooien en het Nederlands er weer in te zetten. Vind ik zonde. Dat moet niet. Nee, het is een mooie taal. En je denkt dat dat helpt, zo'n schoolradio-uitzending? Misschien wel. Hoe zou dat kunnen helpen? Om de mensen weer aan het verstand te brengen dat Friesland een mooi land is. En de taal moet erin blijven. En dat lukt met zo'n schoolradio-uitzending, denk je? Ik dacht wel. Ja. Vertrouwen, een arm om jou heen. Het was hier op diezelfde plaats dat ik tegen jou zei. Werd ik keihard, werd ik stij, al mijn gedachten ben bij die, liedje polen. Ik al ga ik van die boy, in mijn gedachten geeft het mooi, liedje polen van. Naast de leider naar de zolder stiet een harke. Naast de leider naar de zolder stiet een ruwe. Naast de leider naar de zolder stiet een harke. Naast de leider naar de zolder stiet een ruwe. Naast de leider naar de zolder staat een hark. Naast de lader aan de zolder staat een herk. Naast de leider naar de zolder staat een harke. Jullie kijken ook naar schooltelevisie, hè, op school. Wat vind je leuker? Dit. Waarom? Want dit is in het Fries en dan kan je misschien weer wat meer van opsteken. Klaaifriesk bij wie? Harkje nog maar eens. Naast de leider naar de zolder stiet een harke. Zouder zeggen wij nooit, wij zeggen altijd zalder. Zouder is bij hem al zalder. Hoe zou dat kennen? Door de radio en door de televisie, daar praten ze alle keer Hollands. Alleen nog daarvan? Nou, kom ik heel dit meer mensen uit Holland naar Friesland daaruit. Ja, dat hebben wij ook wel, want wij praten niet echt Fries, ja. Soms, uw meester trouwens wel, ja, maar dan schrijven we soms wel wat betekent dat. Dat weet ik niet. Dan willen we dat nou eens 1 keer beluisteren. Het Klaaifriesk. Naast de leider naar de zolder stiet een harke. Woordfriesk. Naast de leider naar de zolder stiet een ruwe. Ik vond het wel leuk. Toch wel, ondanks het feit dat je het niet helemaal kon verstaan. Jawel. En jij? Ja, ik hoor het wel verstaan. Jij spreekt wel Fries? Ja. Maar je kunt ook wel Nederlands spreken? Ja, ook wel. Hoe vond je dit? Hartstikke leuk. Ja, waarom? Nou, wat ze zijn en wat ze vregen en alles. Ja? En was er ook iets wat je het leukste vond? Ik vond het alle even leuk. Heeft u nu het idee dat datgene wat in die radiolessen, in die Friese schoolradiolessen wordt uitgezonden, dat u dat beslist zelf niet kunt doen als onderwijzer voor de klas? Ik dacht gedeeltelijk wel, een klein gedeelte wel, een groot gedeelte niet. Ik denk daarbij bijvoorbeeld aan die dialecten die er gesproken zijn. En het is voor ons vanzelfsprekend wel moeilijk om al deze dialecten dus bij de kinderen hier in school zelf te brengen. Het voordeel is van deze radiolessen dat een staf van deskundigen dus hieraan meewerkt. En dat we op deze manier dus iets meer van onze provincie te horen krijgen, waar we anders misschien dus geen aandacht aan zouden schenken. Uw master had al heel wat praat. Hij docht zo kalm en bedaard. Hij jouwt verkeersles us daar stepen. Os komt op stritten in de knepen. Bekende regels het valt net zwier. Hij leert dus ek de nije weer. O squalle ben van stiers en friers. Weer het maar je master dan weer eens.
Het wordt toch meier loet op alle. Je mat net in een rotte vallen. Ik jou hem gratis deze tip. Oors is de squallen. Een heidenskip. Dit was de eerste keer dat ik ooit een keer een Fries op radio of televisie had. Ik vond het wel. Correct. Maar ik wil nog eens even vragen, hoe voel je het verder? Waar kan nog wat zeggen ze van de uitsturing zelfs? Dat je zei, nou, harm doe erachter. Nou, ik ben die dienen wel mooi en die praten niet wel goed, maar die hier ook weer verschillende dialecten. Kunt u zich voorstellen dat de provinciale staten op een bepaald moment gezegd hebben, nou, voor schoolradio alleen geven we geen geld? Ja, nou zitten we in de geldperikelen en daar heb ik eigenlijk geen verstand van. Maar ja, als voorstander van de Friese cultuur en van Friesland voel ik hier natuurlijk wel bijzonder veel voor. En vind ik wel dat dit juist een plaats in ons Friese cultuurpatroon moet hebben. Ja. Nou, ik moet die vraag even duidelijker stellen. Omdat men dacht dat er op scholen geen belangstelling meer was voor schoolradio. Oh, juist. Ik dacht in dit geval zeker wel. Vooral als de uitzendingen zo zijn als vandaag, dan zijn ze bijzonder goed. En dat maakt dus ook wel wat verschil van hoe die uitzendingen zijn. En het wordt hier nog niet achtergehaald door de televisie natuurlijk. Want ja, als je dus en televisie en schoolradiolessen zou hebben, dan weet ik het niet hoe het dan zou liggen. Het was dus zo dat wij hier in Friesland voorlopig niet hoefden te denken aan schooltelevisie. Voor regionale schooltelevisie moet je dus in eerste instantie regionale televisie hebben. Dat zal nog wel even duren. Maar zelfs als die regionale televisie er is, duurt het nog wel even voordat die regionale schooltelevisie er is. We hebben regionale radio en we zijn dus eigenlijk al 21 jaar, maar laten we zeggen de laatste 8 jaar, echt intensief bezig om te proberen tot een regionaal schoolradioprogramma te komen. En dat was rond, mee op initiatief, op aandrang dus van het provinciaal bestuur. En iedereen zei, nou Friesland, ga je gang. En toen kwamen dus op een bepaald moment de staten met de vraag, ja, is het nog wel in? Gelukkig is daar op een bepaald moment een uitzending van het NOS Journaal bijgekomen. Die laat op een avond in januari van vorig jaar een reportage had over het teleschoolbod van professor Boddewijk en zijn mensen van de TH in Delft. En toen hebben we gezegd, hey, hier zit voor ons misschien een mogelijkheid in om te komen tot een combinatie van teleschoolbord en Friese schoolradio. Dat heeft mede doorslag gegeven dat men dus verleden jaar besloten heeft om te zeggen, akkoord, wij gaan voor 1 jaar de Friese Academie een krediet geven om een begeleider aan te stellen die dus de programma's voorbereidt, maar ook begeleidt. Kun je zeggen dat het teleschoolbord is gebruikt om geld te krijgen van de provincie? Nee, wij zien echt het teleschoolbord hier toch wel als een middel ook om de aandacht van de kinderen erbij te houden ook. Wanneer straks op dat televisieschermpje in de scholen kaartjes verschijnen, woorden verschijnen, sommetjes verschijnen, of wat er dan ook maar verschijnen moet. Alles wat op het gewone schoolbord kan ook op het teleschoolbord. Dan geloof ik dat je de aandacht van die kinderen dus nog meer bepaalt bij de les dan wanneer het alleen maar luisteren zou zijn. Een van de onderwijsmensen van het provinciehuis die heeft mij eens een keer gezegd, het allerbeste hulpmiddel in de school is en blijft toch altijd nog het schoolbord. Het principe ziet u in deze tekening eenvoudig weergegeven. Aan de zendkant, dus in de studio, staat een dergelijk tableau zoals u dat hier ziet. De onderwijzer die kan met een speciale pen op dat tableau schrijven en de microfoon verwerkt het geluid dat hij spreekt. Die 2 signalen, dus geluidssignaal en beeldsignaal, worden hier in dat tableau gemengd, gemoduleerd en dat wordt het totale signaal wordt op de zender gezet. Dat wordt uitgeschat door een middengolf, lange golfzender eventueel. Het is dus een gewone radiozender en dat kan een aantal honderden kilometers verderop met een eenvoudig stukje draad worden ontvangen. Dat signaal gaat via een leiding naar een aanpaskast, converter, die de oorspronkelijke signalen weer scheidt en een aantal bewerkingen uitvoert, het onthoudt en op zijn beurt de tv voorziet van een tv-plaat, een videoplaat. U vindt het een goed medium? Uitstekend, ja. Ja, vooral omdat woord en beeld daar een onverbrekelijk geheel vormen.
Je kunt niet achteraf zeggen, ik zet er maar een plaatje bij, maar je bent tegelijkertijd, moet je maximaal datgene wat je zegt visualiseren. En ik dacht dat het buitengewoon belangrijk was om de leerling te bereiken met je informatie. Onze toestemming dus om 35.000 gulden van de provincie te gebruiken voor dat cursusjaar, die is gebaseerd op Friese schoolradio met inschakeling van het teleschoolbord. En dat gaat dus in maart en april en mei gebeuren. Bent u nu niet bang dat u na een jaar dat geld kwijt bent, dat u dan zonder geld komt te zitten? Als bijvoorbeeld het experiment met het telescoopbord is afgelopen. Ik geloof het niet. Ik geloof het niet, want ik geloof dus, we hebben in elk geval volgend jaar en zeker het jaar daarop ook nog niet, de beschikking over schooltelevisie. Ik geloof dat wij niet alleen rustig moeten doorgaan met het teleschoolbord, maar dat nog beslist moeten gaan uitbreiden. Ik hoop dat die elektronische industrie ons dus in de eerstkomende jaren gaat helpen om converters beschikbaar te krijgen, omvormers beschikbaar te krijgen, die ook betaalbaar zijn. En dan verwacht u geld van de provincie? In elk geval voor de voorbereiding van deze lessen en voor de begeleiding van deze lessen, ja. Een andere tegenschierige vogel is de kluut. De kluut had ook zwart en witte veren. Hij had een heel aparte snavel. Die snavel die rent een beetje omheen. En dat is nodig om ons in eten te komen. Hij steekt die snavel in de groen. En zo haalt er zijn eten uit de groen waai. Hoe is het mogelijk dat je een squalklasse van Ben helemaal stil krijgen? Die zitten te harken naar een transistorradiootje wat op een hoeken van de door zit. Ja, daar wie ik nog wat meer bij, nevens bij. Want dat is toch begonnen met teleboord. Ja, maar die Ben zitten gewoon te luisteren. Die zitten, een boeiend programma, denk ik. Ja, nee. Ja, maar ik denk, dat is dan net meer van deze reportage in de trein. Die Ben zitten deer stil te harken. Doe weer radio, ik nog iets bijzonders. Ja, zeker. Ze harken zien we net eens meer naar de radio denkt. Dat zit al hier op de telefoon. Ja. Maar nee, dat weer doe bijzonder. En ik weet nog, toen ik bij de Rono was hier, dat weer in 1968, toen weer er al sprake van squalradio. Dat zo en dat moest. Het kwam maar net. En Kain Sikkerma, die daar in deze reportage zit, die had toen een hele handige truc betocht eigenlijk. Want in Delft wilden ze dwanden maar een manier van experiment, voor Indonesië. Ja. En dat hadden ze toen in Friesland proefdraaid. Ja. En toen is dat teleboord is naar voren gekomen. Ja. Het was eigenlijk het begin van de Friese televisie. Ja, dat was pas in trein Jordaan, maar dit weer trein Sander. Dirk Wiersma die tekeningjes maken. Dat is, Geert Gratema had dat letterlijk, die in de zoon van Ries, had letterlijk tekeningen maken voor het teleboord. Nee, en Johannes Spieksma, die zus ook. Ja, die zus ook. Al je oud-collega's, zo wij voorbij komen in een tijdrek. Dat Ben nog heel stil met de radio harken. Geweldig. Deze aflevering van Gewest Friesland, dat is er tak een week weer en een show weer. Ik werd dank wel.